We hebben lang gedacht dat de samenleving steeds progressiever werd. Maar tegenwoordig is er heel vaak een conservatief tegengeluid. Wat is er precies aan de hand? Langjarige trends laten zien dat we in de 50 afgelopen jaren steeds progressiever zijn gaan denken. We denken bijvoorbeeld progressiever over abortus, euthanasie, of mensen mogen scheiden. En over genderrollen, en waar mannen en vrouwen in welke sfeer die zich op zouden moeten of mogen houden. We zijn ook progressiever gaan doen de laatste 50 jaar. Mannen zijn iets minder gaan werken, vrouwen zijn meer gaan werken de afgelopen jaren. We zijn vaker gaan scheiden en we zijn minder gaan trouwen en op latere leeftijd. De afgelopen 10 jaar zijn mensen juist weer wat meer gaan trouwen en wat minder gaan scheiden. Maar dit soort trends zijn in je eigen omgeving soms wat moeilijker herkenbaar. Ja, hoe komt het nou dat je niet alle trends in de samenleving altijd meekrijgt? Nou, je kan natuurlijk sowieso niet alles meekrijgen wat er altijd gebeurt. Maar er is ook een bepaald patroon daarin. En dat is dat mensen zijn van nature op zoek naar gelijkgestemden. Altijd. Dat noemen we in de psychologie confirmation bias. Dus je bent steeds op zoek naar bevestiging van je eigen mening en je eigen denkbeelden. En dat betekent, als dat maar lang genoeg doorgaat, dat je uiteindelijk in een soort echokamer terechtkomt, waarin je eigenlijk vooral nog hoort van anderen wat je zelf al dacht. Dus je eigen gelijk hoor je steeds herhaald door anderen. Dat noemen we ook echt een echokamer. Dat is in het dagelijks leven zo, dat het zo werkt. Dat is ook in de online wereld tegenwoordig zo. En in de online wereld is er nog iets anders aan de hand daarbij. En dat is dat we ook nog gestuurd worden door allerlei algoritmes. Dus doordat we bepaalde zoekopdrachten gebruiken, bepaalde internetgedrag vertonen, weet het systeem op een gegeven moment welke kant ze ons op moeten of willen sturen. En krijgen we dus bepaalde inhouden veel vaker te zien dan andere. Dus we kiezen zelf om onze gelijkgestemden op te zoeken. Dat zijn die echokamers. En tegelijkertijd wordt dat versterkt door die algoritmes. En dan kan het zijn dat je een bepaalde tunnel zelfs online in wordt gedreven. En dat noemen we een filterbubble. En op het moment dat je daarin zit, kom je ook online bijna geen andere meningen meer tegen als de mening die je zelf al had. En als je al een andere mening daar hoort, dan is het vaak een mening die meteen door anderen wordt ontkracht. Dus dan krijg je een signaal waarvan anderen meteen zeggen, oh ja, maar dat is die andere partij, dat is het andere kamp en die hebben het bij het verkeerde eind. Of dat klopt natuurlijk niet. En dan wordt het meteen heel erg gekleurd aangeboden of het wordt zelfs belachelijk gemaakt. Nou, en zo ontstaan dus die filterbubbels en echokamers. Maar welke inhouden staan nou centraal in dit soort echokamers? Welke opvattingen worden daar dan steeds versterkt? Online zien we verschillende trends, bijvoorbeeld Threadwise en de manosphere. Threadwise is een online community waarin influencers, ook wel monfluencers genoemd, een levensstijl promoten waarin mannen en vrouwen in verschillende levenssferen leven. Je ziet dat vrouwen die zouden zich dan moeten ophouden in de privésfeer. Daar moeten zorgen voor het huishouden, de kinderen. Ze zijn afhankelijk, economisch afhankelijk, maar ook afhankelijk van de beslissingen die een man neemt en zorgzaam. Mannen die houden zich op in de publieke sfeer en die zijn dan kostwinner. Ze nemen de beslissingen, ze nemen posities in van autoriteit waarin je beslissingen kunt nemen, bijvoorbeeld in beleid en politiek. Zo'n soort levensstijl wordt in die sfeer gepromoot. In de manosfeer zie je iets anders. Daar is een narratief gaande waarin het is misgegaan in de samenleving. De samenleving is verzwakt. Daarachter zit een complot of er is in elk geval iets wat de samenleving verzwakt zijn. En mannen die kunnen dat tij niet meer keren. Dat komt omdat mannen zwak zijn in dit narratief. En dat mannen verzwakt zijn, dat komt bijvoorbeeld of door feministen wordt er dan gezegd, of door de transgender community. Of het heeft te maken met wat ze noemen een soort lifecycle van societies. Dan wordt er iets verteld over dat wanneer het goed gaat met de samenleving, dat zwakke mannen voortbrengt. En wat je daaraan moet doen, de oplossing is hier ook heel simpel. Mannen moeten weer sterk worden om te zorgen dat ze dit gevaar kunnen keren en dat ze de samenleving weer kunnen opbouwen. Nou, daar komt dan new masculinity, wordt dat genoemd. Hè? Dus je hebt dan weer echte sterke mannen nodig. En mannen, echte mannen in deze visie zijn fysiek sterk, mentaal sterk. Ze zijn hardwerkend, gedisciplineerd. Ze hebben geld, ze zijn minimaal economisch zelfstandig, maar liever nog rijk. En ze staan in hiërarchie boven de vrouw.
Want in deze visie zijn mannen rationeel en intelligent en zouden vrouwen irrationeel zijn en laten zich leiden door hun emoties. En waarom vinden jongeren dit nou zo aantrekkelijk, dit wereldbeeld en deze communities? Nou, ten eerste heeft dat te maken met dat het een soort houvast biedt. Hè? In deze tijd van individualisering, waar Rutger het ook al over had, heb je heel veel keuzevrijheid. Eigenlijk ligt alles voor je open, maar dat neemt ook een heel grote verantwoordelijkheid met zich mee. Hè? Je moet de goede keuze zien te maken uit al die opties die open liggen. En dan moet je ook nog eens, stel dat je een keuze hebt gemaakt, verantwoordelijkheid nemen voor de keuze die je gemaakt hebt en dealen met de consequenties als het achteraf toch niet de juiste keuze bleek. Nou, dan is het heel fijn als je iets kunt volgen, als iets anders of iemand anders die keuze voor je maakt. Bijvoorbeeld als je een tradwife bent en een influencer vertelt jou dat een tradwife zich mooi maakt voor haar man, een lekkere taart bakt en het huishouden goed op orde heeft, dan geeft dat jou een dagindeling. Als bijvoorbeeld Andrew Tate jou vertelt hoe je een man moet zijn en wat je daarvoor moet doen, dan hoef je dat alleen nog maar te doen. Dus dat geeft houvast in een hele complexe wereld. Er speelt ook een soort verlangen naar tijdloosheid en die te maken heeft met de keuze die je maakt. Want we zien dat heel erg zowel in de manosfeer als die tradwives, die beroepen zich op bijvoorbeeld de biologie. Namelijk dat het zo bedoeld is vanuit de biologie dat je dus je ware aard volgt door op die manier een man te zijn of op die manier een vrouw te zijn. Of op bijvoorbeeld christelijke waarden of de Bijbel. Dus door jezelf in die traditie te plaatsen, wordt het ook een morele keuze. Je doet het goede door zo te leven en die keuze te maken. Nou, sociologen die wijzen weer op een andere verklaring. Die zeggen, in tijden van financiële of culturele onzekerheid, dan gaan mensen op een andere manier naar houvast zoeken. Bijvoorbeeld in tradities. Hè. Je zag dat in de jaren 30 met veel economische onzekerheid. En dan zag je dat mensen weer houvast zochten in bijvoorbeeld tradities of andere dingen. En dan zag je dat de hele samenleving als geheel conservatiever werd. Nou, op dit moment zouden we dan leven in tijden van culturele onzekerheid. Bijvoorbeeld door de secularisering, waardoor instituties die ons kunnen vertellen wat goed en wat slecht is, minder invloed hebben in de samenleving. Nou, en daardoor zouden jongeren weer opnieuw op zoek gaan naar een bepaald houvast en dus teruggrijpen op tradities. Weer een andere verklaring, meer uit de psychologie, is dat er een backlash is op emancipatiebewegingen. En dat houdt in dat met name mensen die in een samenleving posities en privileges hebben, dat die de samenleving opvatten of dat wat we hebben in de samenleving met elkaar als een zero-sum game. Dus als een koek die verdeeld wordt. Op het moment dat er dan sprake is van diversiteitsbeleid of positieve discriminatie, dan wordt die koek in de ogen van die mensen anders verdeeld. De koek wordt dus niet groter, maar als andere mensen dus een groter stuk van de taart zouden krijgen, dan krijgen andere mensen minder. En dat kan een gevoel van dreiging oproepen. En dat kan hele negatieve gevoelens oproepen. En dus zorgen dat mensen anti-LHBTI, anti-vrouwen, anti-minderheden worden. Dit soort trends zien we vooral online. Maar hoe komt dit eigenlijk in de offline wereld naar voren? Ja, wat belangrijk is om daar eerst over te zeggen, is dat we in Nederland best wel een individualistische samenleving hebben. We zijn gewend, zeg maar, om voor onszelf de dingen goed te regelen en maken daar zelf ook onze keuzes in. En sommige dingen in onze samenleving zijn helemaal niet individualistisch ingericht of verhouden zich daar een beetje moeilijk toe. En een van die zaken is het onderwijs, scholen. Want of je het nou leuk vindt of niet, je moet je kinderen zo tussen hun 5e en hun 18e naar school sturen. En daar geef je de opvoeding ook een stukje uit handen. Die geef je in handen van leerkrachten en aan de hand docenten. Om die opvoeding voor een stuk ook over te nemen. Maar je kan je voorstellen als die samenleving heel individualistisch is en al die ouders hebben hun eigen ideeën over wat belangrijk is voor kinderen om te leren, maar ze brengen hun kinderen wel allemaal naar dezelfde scholen toe, naar een leraar die daar vervolgens toch één lijn mee moet gaan trekken, één soort opvoeding, dat het wel eens kan botsen. En daar zijn ook wel voorbeelden van en die worden ook wel steeds heftiger, lijkt het. En een van die voorbeelden is de Week van de Lentekriebels. Die gaat vooral over extra aandacht voor relationele en seksuele vorming van kinderen.
En dat is natuurlijk best spannend als onderwerp. Tegelijkertijd is het ook de taak, het is zelfs de wettelijke taak van de school om daar aandacht aan te besteden. En dat kan dus in zo'n week. Dat kan ook overigens anders, hè. Sommige scholen doen dat heel anders. Maar het is wel een taak van de school. En je ziet dat die ouders in onze individualistische samenleving allemaal vanuit hun eigen ideeën over wat goed is aan opvoeden, wat je kind mee wilt geven, hun kinderen samen natuurlijk brengen in die school, waar ze ook met elkaars ideeën worden geconfronteerd. Sterker nog, die ouder wordt ook geconfronteerd met misschien hoe een school denkt of hoe een leerkracht denkt over wat daar moet gebeuren. Nou, bij die Week van de Lentekriebels komt dat allemaal bij elkaar. En dan kan er dus ook conflict ontstaan, verschillen van inzicht over wat kinderen wel of niet moeten leren. Op zich is dat prima als er dialoog is. Maar wat je ook kan voorstellen vanuit dat idee van die echokamers en die filterbubbels en al die dingen die Iris ook al heeft verteld, is dat dat ook wel echt conflictueus kan zijn. Dat mensen al met hele strakke ideeën over opvoeden en aandacht voor seksuele vorming en relationele vorming de school binnenkomen. En zelfs met misinformatie vanuit die echokamers. En dan gaat het wel echt mis. Dan hebben we echt een probleem als samenleving. En dat is niet zomaar meer op te lossen in een gesprekje. En die dialoog is ook lastig met je kinderen, omdat wij als volwassenen vaak helemaal niet in de gaten hebben wat voor soort gedachtegoed er zit achter dit soort video's rondom Threadwise en vanuit de Menno-sfeer. En dat maakt dat we niet vaak kunnen inspelen op signalen of elementen uit die Menno-sfeer die meekomen, bijvoorbeeld aan de eettafel in gesprekken met onze kinderen. En elementen die zijn dan bijvoorbeeld vrouwenhaat, wat in de Menno-sfeer heel erg wordt gepromoot. Daar is bijvoorbeeld een van de dingen die daar voorkomt, is dat vrouwen valse aangifte zouden doen van seksueel geweld om de vrijheid van mannen te beperken en om mannen in een kwaad daglicht te stellen. Dus dat kan zijn dat kinderen daar iets over vragen. Maar er zit dus een hele strategie achter, een heel wereldbeeld waarin vrouwen worden weggezet als parasitair of als manipulatief. Die Threadwise die lijken onschuldig met hun bloemetjesjurken en de taarten die ze bakken. En dat is voor een deel ook zo. En tegelijkertijd zie je ook daar dat een bepaald vrouwbeeld genormaliseerd wordt. Een beeld van een vrouw als afhankelijk, als dienend, als volgzaam. Maar ook een bepaald manbeeld. Want de man wordt hier neergezet als degene die de beslissingen moet nemen, die de autoriteit is. Maar die dus ook wel weinig tijd met zijn kinderen doorbrengt. En door die hele duidelijke genderscheidingen aan te brengen, een man is dit en een vrouw is dat, zie je dat ook andere genderidentiteiten, dat die ontkend worden of minder waardevol worden gemaakt. Andere elementen die hier voorbij komen is dat er met dit gedachtegoed ook vaak een vermenging is van extreemrechts gedachtegoed, van racisme, van homofobie. Je ziet bijvoorbeeld bij de Threadwise, in de Menno-sfeer is het wat openlijker en bij de Threadwise is het vaak meer verborgen. Maar ook daar zie je bijvoorbeeld, een goed voorbeeld is de White Baby Challenge, waarin dan zo'n Threadwife-influencer volgers opriep om meer witte baby's te maken dan zij zelf had gedaan. En dat staat dan in een theorie rondom omvolking. Dus daar zie je dat ook daar hele racistische elementen meekomen. Maar ook geweld tegen vrouwen wordt in die Menno-sfeer heel erg gepromoot. Intimidatie van vrouwen. Er zijn allerlei video's die laten zien hoe je bijvoorbeeld vrouwen kunt bewegen tot relaties of tot seks. Soms zijn dat meer onschuldige video's, maar er zijn ook video's te vinden die gaan over dat je het maar moet blijven proberen bij een vrouw, omdat ze eigenlijk niet goed zou weten wat ze zou willen, of dat ze hard to get speelt. En ook wordt bijvoorbeeld wurging gepromoot als een manier om een vrouw tot seks te bewegen. Nou, dit soort dingen zijn natuurlijk ontzettend zorgwekkend en daarom zou het heel goed zijn als volwassenen daar wat meer over zouden weten, ook het bredere kader zouden kunnen zien, zodat we met onze kinderen beter hierover het gesprek zouden kunnen aangaan. Kortom, ingewikkelde uitdagingen en we snappen allemaal dat hier geen standaard oplossing voor te vinden is. Dus het enige wat we kunnen doen is met elkaar wel naar oplossingen blijven zoeken. En dat moeten we dan samen doen. Ouders, jongeren, school en alle andere mensen in de samenleving.